baronesbal van de glas. Het is misschien zo sterk zeggen een albroek, maar ik kan haar het voorkomen geven van een verkuipster die moet de jummers nog beschaafder praten. Klopt, ja. We zien in het Bonnefanto College, daar repeteren we sinds een aantal weken voor het stuk. Eerst zijn we begonnen met de eerste act en de tweede act. Nu lopen we eigenlijk het hele stuk in één keer door, met orkest samen, met requisieten en alles erbij. Op de achtergrond huurt ze de lui dance doen met de pannen die we gewoon gebruiken, boven ophouden. En in feite is dit de doorloop. Straks komen we naar het theater. En toen wordt het stuk eerst keer stukje voor stukje, iedere keer een beetje opgebouwd. Het leuke van volkstheater is dat ze werkt in feite vanuit een bepaald van type idee. En dat wist wat leuk kinderen, maar het is nu juist avond ook al verrassend om leuk te laten doen wat Boes van zegt, dat had ik niet achter hem of haar uitgehaald. En deze groep is zeer, om er eens een onbestreeks woord te gebruiken, een Engels woord, eager. Het heeft heel veel een drive om de lat voor zichzelf hoger te leggen. En dan kun je heel creatief met lui zien. Dan kun je ook hun duien en steeds meer duien. En dan niet alleen in het regime, maar ook in de choreografie en in de design. De groep is altijd heel leuk. Die zussen naar elkaar toegroeien in zo'n periode. Het is toch wel erg heavy. Vooral de laatste 3-4 maanden. Dat ze zeker 2 keer per week bijeenkomst en ik heb dan dikster, als ze al met al berekend, zo'n wel 4 keer per week dat ik ermee bezig ben. Bijvoorbeeld gauw 3 avonden en een morgen en soms ook zelfs een zangles er tussendoor. Zo'n groep ja, die trekken naar elkaar toe en die gaat op een gegeven moment ook daarneven gaat afspraken maken dat ze eens een keer gaat gaan drinken en het wordt heel gezellig. Wat ook belangrijk is dat zo'n groep zich eigenlijk ook kan verbeteren. En dat vind ik dat hij wel leeft. Dat ze soms dingen deed en die deed op die manier. En dan komt iemand die zegt, ja maar de zin loopt toch zo? Zo is het niet anders willen. Zo is het niet zo doen. En ja, ik denk dat ze daarmee door veel meningen samen te gooien een heel goede show krijgen. Ik betaal zelfs al les. Dat voorstel is wel erg volledig. Ze is zo machtig ordinair, zo magnifiek vettig. Het stuk gaat over een professor, dat ben ik, professor François Franquelet, die een mooswijfje in huis neemt en haar chic liet praten. En dat gaat botsen natuurlijk. Kapitein Chambil, de kapitein die bij de professor tijdelijk in moet, die helpen er met. Het lukt hun. Middels wel allerlei middelen dat zie ik keihard moet werken. Het lukt hun daadwerkelijk. Alleen dan komt een king in de kabel en dat is emotie. Daar kan de professor niet met hem gewoon en het mooswijfje, ja, die leeft al aan, zeg maar. Dat is ziegewend. Dat gaat botsen en de vraag is natuurlijk in het komend stuk of dat goed gaat komen. Mijn film Mamzelke is te zien vanaf 20 oktober in het Theater aan het Friedhof. De feestelijke première is op zondag 21 oktober. Daarna zien we voorstellingen op 22 en 23 oktober. En in december komen we terug van 1 tot en met 9 december in het Theater aan het Friedhof. Er was een toenbeeld van beschaving, het op niveau geconverseerd. Daar werd ze nu een taal uitgewisseld voor de ziel. Niet zonder ons, niet zonder ons, niet zonder ons. Niet zonder ons, niet zonder